Dan is dat Boogie Boogie.
Vooral in de
hier aan een getal, maar hier staat nou dus dat er een paar mensen kijken. Dat wordt hier niet tegen. En dan staat er hier ook al een getal met 2 of 3 of 4 of 5. Ja, dat denk ik al, ja. Want alleen dat zit weer een andere. Dus ik ken heel veel mensen met zien, maar ook echt zo in die live naar mensen komen. Dat komt ook voor. Maar die moeten er dan niet drukken, dan niet op. Ja, dat is toch wel in orde. De laatste